Een heuse nachtclub opent in januari in het theater van Panningen. Bar Dancing de Nacht is de voorstelling van Zwartbroert. De groep bestaat bekend om een Venlose en Keulse sound. We gaan 21 en 22 januari eindelijk spelen in Dag 6. Door alle coronaperikelen natuurlijk, net zoals heel veel voorstellingen, een jaar uitgesteld. Maar als het allemaal goed gaat, laten we het hopen in godsnaam, gaat het dit jaar eindelijk plaats. Of volgend jaar eindelijk plaatsvinden. Het publiek wordt ontvangen in de noodlijdende club. De bar zit in zwaar weer. Een vastelovensoptreden moet de boel redden. De avondsfeer van weleer toch zo goed mogelijk benaderen met mensen aan tafeltjes. En het is een heel leuk echtpaar wat die club bestiert. En die hebben een fantastische hulp in de bediening. En een stamgast. En dat gaat zich allemaal tot elkaar verhouden. De komt echt in een nachtclub en die wordt ontvangen door het personeel. En het personeel zal ook een rol spelen de hele avond. Dus echt op bezoek, niet in Dag 6 de avond, maar in Bar Dancing de Nacht. Het klinkt een beetje ouderwets en dat willen we ook. Een beetje zo'n ouderwetse bar dancing gevoel, weet je wel. Misschien een beetje fout ook wel. En dat is een hele hoop los, want ja, het gaat waarschijnlijk gesloopt worden, het pand, zeg maar. En door best als publiek getuige van. En we als band spelen natuurlijk ook. Ja. En we lopen door dus in rond. Dus het is niet een standaard toneelstukje van wie stond op het podium en de rest zit er bij een kiektonoor, zeg maar. Oh, maar dit is hier toch best een fijne plek? Ja, daar was het. Ja, en ik moet zeggen, hier is vanavond wel eens weer van alles aan de hand. Dat er weer wat gebeurt. Ja, dat wel een beetje vreemd gaat allemaal, maar ja, wel een soort van vastelovend. Ja, het is echt theater. Wie ik theater schoon vind. Ik heb jarenlang met een kameraad van mij, showkameraad in België, jeugdtheater gedaan. Ook echt gewoon ambachtelijk theater. Mark Heijnen, die speelt trouwens ook mij, dus dat is wel heel erg chic. En dit is echt een theateravond. Dus het is niet Zwartbroert speelt liedjes en ik heb smijderingen of even wat. Ja, dus het is echt een voorstelling, zeg maar. Dus er is van alles en nog wat voor de kiezen, zeg maar. Ja, ik ken Ruud al heel lang. Dat gaat, daar word ik heel erg gedaan, denk ik. We zijn studiegenoten geweest in Maastricht, het conservatorium. En daar is wel een vriendschap ontstaan en we hebben theatervoorstellingen gemaakt samen. Ruud met als technicus en grausmacher. Het wel, dus dan maakten we de geluiden bij de voorstelling en met Steven en Luca Groene deden we dat, met z'n drieën. En dan hebben we in België getoerd en dat was heel erg leuk. Dus, en ik heb wel eens metgespeeld met Ruud, ook in een band, muziek gemaakt samen. En, ja, dat is gewoon leuk. En de vroeg wat zei je, jubileum van Zwartbroert. En hij heeft me eerst gevraagd of ik dat bier kost, maar dat was helemaal niet te doen voor mij. Dus, maar toen is het al jubileum, en nu al 11 jaar geloof ik, al een paar jaar geloof ik. Zo. Ja, hè? En we wou het speciaals gaan doen. Toen zei hij, oh, maar kan ze komen? Ik zei, ja, dat is goed, je kan wel komen. Van hoe de Apeldoorn, dat doen we dus. En, maar de zacht van, de best er al binnen klaar voor. Ik heb echt werkelijk nog geen idee. Maar ik weet al het verhaallijn en zo, dat weet ik allemaal, maar ik heb er in ieder geval heel veel zin in. Even pauzeuur. Ik schrok me kapot wie de stroom droet veel. Ga ik maar eens even zitten anders, dat doe ik ook. Oh, eerlijk woord. Oh. Ja, dit concept vind ik gewoon geweldig. Dus dat is dan met leuke mensen die jij gaat verzinnen en dan gewoon gaan doen. Weet je? En iedereen zegt, dat ken je niet. Ja, dat ken wel. Je gaat doen wat gewoon eigenlijk, ja, gewoon voor de spas. Ja. En dan de lui amuseren. Ja, daar hou ik wel van. Ik heb nog nooit met Zwartbroert samengewerkt, zowel regelmatig op het podium gezien en ik ben er laaiend enthousiast over. Ik vind het een hele gezellige, leuke, artistieke groep mensen waar ze gewoon heel graag mee van doen is. Natuurlijk ken ik wel wat nummers, want ze doen ook veel oud-Venlose liedjes in een ander jasje. Dus ja, dat is gesneden koek voor mij. Maar mijn collega die heeft er wat meer ervaring mee. Ik heb de eer gehad om met een liedje te mogen maken en de Gardedans. En ja, dat is alweer een paar jaar geleden, maar ja, dat was gewoon superleuk. Ik was een keer een prins geweest, maar ook ik ben gewoon dans me rietje. En ik heb wie ze de eerste keer in Venlo mochten spelen bij Jokes, stond ik in de zaal en ik dacht, wie is dat? Want het was echt gewoon, het klonk echt anders dan wat we al kosten.
En dan een band niet uit Venlo die dan Venlose liedjes kon maken. Dat is dan toch wel heel bijzonder. Dus ik ben eigenlijk wel een soort van, ja, niet fan van het eerste oor, maar wel fan van het eerste oor in Venlo. En ja, een beetje blijven volgen. En er zijn ook wel wat mensen die ik dan al koos. Maar ja, dat is dan toch net wiet genoeg om niet van elkaar af te weten of zo. Weet je wel, dat Venlo Panningen is dan toch wel, Kapel, een ganz ander, ja, weer zo een eigen cultuur. Dus dat raakt elkaar in principe niet aan. Wie is nou? Maar ach, wat lood ook maar. Vertel me eens, waarom zit een televisie aan? Dat zien wij. Dat is een kapel. Dat is wat harder. In januari opent de nacht. De voorstellingen zijn nagenoeg uitverkocht.